Vandaag komt het programma Limburgs eigen hout vanuit Toar. Want hier woont de peetvader van de Limburgse rock. De peetvader van de Limburgse country. Louis Smeets. En daar laat ik nu met kennis maken. Louis, wie verklaart zich dat eigenlijk, die populariteit van die country en western in Limburg? Ik heb zelf vroeger wel eens naar Bonanza gekeken. Maar is het ook wie gebleven? Maar Limburg is gek van country en western. Ja, ik denk dat dat ook een oetlaatklep is voor de iets oudere mensen. Die voornamelijk daar heel veel van gebruik maken. Het is een country western en country western dansen vooral is een gezamenlijk iets, een gemoedelijk iets. En mensen worden mensen zich in toesveuren. In deze tijd van hip-hop en noem maar op allemaal. En een gewone dansje kent ze niet meer erg, want dat is ouderen dus. Ik denk dat dat waarschijnlijk met te maken heeft. Vroeger ging ik ook klein naar de Kuiperfilm. Ja. En na de Kuiperfilm speelden ze anderhalf uur ook een cowboy western en shit. Ze zongen gewerken zelfs. Dat gevoel hebben die mensen wat nu daarheen komen, denk ik ook een beetje teruggehaald. En dan de Dixie Aces, in 1984 opgericht. Doe best toch een beetje de grondlegger daarvan. Hè. Wereldberoemd in gans Nederland, maar iets minder bekend in Limburg. Wie kent dat? Ja, dat is iets wat we niet kunnen verklaren, omdat dat mogelijk is. Dus we hebben werkelijk een heel Nederlands van succes. En ook een binnen- en boetrein verspelen tot Frankrijk, nummer op toe. Over en heel veel respons. En vaker is het zo, wie verder weg, dat ze best meer bekend is. Ze best weer beter op hen gedragen worden. En hier in Limburg is dat jammer genoeg iets minder. Moet dat eigenlijk, door kunnen biddig dan niet. Dus of we hebben kinderen er geen verklaarbare oorzaak eigenlijk voor geven. Maar wat zal het met te maken hebben? Dus dat voor Engels zingen misschien, dat het toch niet Tiroler muziek is, dat Polken muziek is eigenlijk alhoewel dat we met onze Tex-Mex toch heel aardig tot bij in de buurt komen. Maar de echte oorzaak, ja, staat in de wolken geschreven. Hè. I met her at a dance hall on a Saturday night. And I tell you, boy, that little girl, she looked out of sight. So I walked up to her and I said, hey baby, that's dance. Wat mij ook bijzonder gefrappeerd heeft, is groep een echte steelgitarist te bieden. Hoe vind je in godsnaam nog een goede steelgitarist? Ja, dat is inderdaad. Dat hebben we voor lang nog gezocht en dat is eigenlijk ook de enige niet-Limburger te bieden. We hebben hem heel goed Limburgs geleerd. Hij kent Limburgs vloeken al, hij weet wat dat betekent. En hij kent ook een Limburgs drinken, dus ook die hoeveelheid. Dus de man heeft zich genadeloos aangepast. En de productie van de Dixie Aces, en dan hebben we over cd's, de productie, wat je hier hebt, die kun je normaal alleen bij Knien veuren, jong. Dat klopt. Eigenlijk zo katten doen het ook wel samen toe. Maar we hebben dan nu het Angerwijk toevallig nummer 32 goed. En we hebben op cd's, we hebben voor Biegij, zo groot en zo kwaad wie het dan geeft, waarvoor we van 1 of 20 zijn, dat al bijna 200. Dus dat is gigantisch. We hebben meer dan 600 leedjes in de scène liefst staan. Zeker als ik tel wie achter dat orgel zit zitten, of achter die keyboards, dan denk ik tegen niet van elke noot. Dat man wordt niet ouder. Ja, dat is inderdaad. Muziek heb ik altijd, dat heb mijn hele leven bepaald. Dus zeg maar, alle soorten muziek trouwens, en daar doe ik nog altijd mee gaan aanpassen. En ik heb daar volledige voldoening voor, dus en daar ga je het uiteindelijk om. Wie, het is te gaan te zinnen. We hebben helaas maar 5 minuten voor zo'n programma, dus we moeten dich nu op rup gaan afkopen. En bedanken dich. Ik ben heel blij dat TV Limburg aan ons denkt, want veel arm. Ja, muzikanten zeg maar, moeten het toch zeker van u ook hebben. Dus wat helpen ze hem zoetels niet staan. Dank aan TV Limburg, dank aan Wim, dank aan meneer de cameraman. Veel blijven gewoon doorgaan. Tot voor nimmer kennen. Tijd voor poëzie. Van de Lili op de televisie. Plogen. Wie en een boer met zijn blinkende ploog snieg diepe voeren door mijn stoppelbuurt. Ongerkantje werd boevenkantje. Op dit nu naaks verleden zei ik al de zomerwuurt die klaar liggen in mijn kop. Evel, ik kan ze nog niet zeggen.